Maandagavond 3 november is voor een groot aantal genodigden de vernieuwde Agnietenhof geopend. In 6 maanden tijd heeft er een ware metamorfose plaatsgevonden. Schouwburgdirecteur Ruud van Zuilen presenteerde met trots zijn nieuwe theater. Op zaterdag 3 mei jongstleden hadden we in deze zaal de laatste voorstelling. Pluk met de bettenflat. Toen was de zaal nog met gele stoelen, bakstenen wanden. Op zondag 4 mei hebben we de hele dag met z'n allen het hele gebouw leeggehaald. Gestript, compleet. Want op maandag 5 mei kwamen de slopers en begon de verbouwing. Ik las vanmiddag op mijn mobiel een bericht. Zoals u weet, onze koning en koningin zitten op dit moment in Zuid-Korea. Guus Hiddink is daarmee. Dat schijnt te werken als smeerolie. Nu nog een Nederland zelf al een praat krijgen, maar dat is hij. Onze koning schijnt daar gezegd te hebben tijdens het staatsbanket. Het is niet het team met de beste spelers wat wint, maar het beste team. Dames en heren, wat een team heb ik hier. Wat een inzet en collegialiteit. Ja, en dat bouwproces is ook een hele krappe tijd. Werd net al gezegd, van mei, 3 mei tot nu, moest het allemaal gefixt worden. En ja, er kon eigenlijk geen dag verloren worden. Dat is wel heel knap, dat in zo'n korte tijd dit theater zo prachtig verbouwd is. En dan ben ik ook enorm trots als burgemeester. Want ja, dat is ook wel leuk, erg leuk, als je als burgemeester in jouw stad, zo voel je dat toch een beetje, dit theater mag hebben. Het is natuurlijk enorm mooi om hier ook relaties mee naartoe te nemen. Om te laten zien dat je hier mooi theater hebt. En een visitekaartje eigenlijk. Heb zeg ik ook straks in de brochure. Een visitekaartje voor onze stad Tiel. Maar ook voor de regio en ook voor de provinciecommissaris. Ik heb, als wij een nieuwe winkel openen als college of naar een bedrijf toe gaan, dan nemen we altijd een cadeautje mee. En Ruud, ja, die heeft natuurlijk altijd heel vaak ons de oren van het hoofd gezeurd van wanneer krijg ik nou een keer zo'n flipje. Ja, daar moet je wel een goed moment voor uitzoeken. Daar moet je een goed moment voor uitzoeken. En ik heb hem bij me, zoals je ziet. Hij weerspiegelt prachtig in de gietvloer, volgens mij. Ik wil hem jou aanbieden. Maar nogmaals, heel veel dank voor je inzet. Dankjewel. Mag ik de beide heren verzoeken om een klein stukje mee deze kant op te komen? Dan moeten we die gordijnen. U zult dit misschien niet kennen, maar voor onze technici is dit gesneden koek. Het enige wat ik aan u ga vragen, en volgens mij lukt dat wel. Het knopje is niet zo groot, dus ik stel voor dat u hem vasthoudt en dat de heer Cornelie op dit groene knopje gaat drukken. Daar zou ik even niet aankomen. Dat stel ik voor gezamenlijk aftellen. En dat u het even 5 seconden in ieder geval ingedrukt houdt. Dat doe ik. Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. We hebben hier kans gehad om een toch wel beroemd gebouw van een beroemde architect, oud, uit de jaren 70, 60, te mogen verbouwen. En ik denk dat het goed gelukt is. Waren er uitdagingen? Ja, de uitdaging zat hem in het verleden van het gebouw, waarin we zeg maar, het hoofddeel hebben waar we nu staan. Dat was uit de jaren 60. En er is in 2000 een deel aangebouwd. En daardoor onderstonden er eigenlijk 2 gebouwen. Met een restruimte ertussen. En wat wij geprobeerd hebben is om van die restruimte met die 2 zalen juist weer 1 groot gebouw te hebben. Nou, er stond een enorme constructieve wand tussen. Een grote zaal en de foyer. Nou, die hebben we moeten oplossen door een hele grote dakligger te maken van ongeveer 25 meter lang. Waardoor we nu de vrije doorloop hebben van hier naar de
foyer op de achtergrond. En het is een mooie open ruimte geworden. Dat doet deugd, dat was ook de bedoeling? Ja, dat was de bedoeling. De bedoeling was eigenlijk, omdat het allemaal zo bekrompen en smal was, dat de mensen elkaar tegenkwamen. Dat ze dus garderoben, de bar, die stond vlak bij elkaar. Mensen stonden elkaar in de weg. En wat wij hebben gezegd is, je moet functies uit elkaar halen. Dus waar verblijf je? Wat is verkeersruimte? Wat is garderobe? Wat is bar? Dat haal je uit elkaar. Dat zet je verder van elkaar weg, zodat er ruimte overblijft. Nou, en dan vervolgens beneden en boven met elkaar schakelen. Dat vonden we heel belangrijk. Dat als je beneden bent, dat je boven kan zien. Maar ook als je boven bent, dat je relatie hebt met beneden. Nou, dus... Dat is goed gelukt. Als architect zijnde lijkt me dit, zijn dit de krenten uit de pap, hè? Ja, dit zijn zeker de krenten uit de pap. Het geluk wil dat wij als bureau nog wel meer theaters doen in Nederland. Maar dit theater is wel heel uniek, omdat we hier eigenlijk samen met de theaterdirecteur zo één op één hebben kunnen bepalen wat willen we nou met dit gebouw. En Ruud van Zuijl heeft heel veel vertrouwen in ons als bureau gehad. Ik hoop dat we het niet hebben beschaamd. Maar dat zie je ook wel terug, denk ik, in de kwaliteit van de meubels, de kwaliteit van de materialen die we hebben toegepast. We zijn niet gestopt voordat we het maximale eruit hebben kunnen halen. Het is natuurlijk een hele eer voor mij om deze Schouwburg weer te heropenen. Het is natuurlijk prachtig geworden hier. Hele mooie entree. Hele mooie vernieuwde zaal. Ook een café erbij. Het is buitengewoon gezellig avondje uitgaande geworden. Kunst blijft belangrijk, hè? Natuurlijk. De mensen kunnen hier voor verschillende zaken terecht. Cabaret, toneel, muziek, allerlei vormen van kunst worden hier geprogrammeerd. En ik denk dat de Tielenaren, maar ook de mensen uit het hele rivierengebied hier heel blij mee zullen zijn. Waarom heeft de provincie Gelderland meegeïnvesteerd in deze herbouw, in deze nieuwbouw? De provincie heeft meegeïnvesteerd in het kader van stad en regio. Dat betekent dat Tiel centrumfunctie heeft op het gebied van podiumkunsten. Dat kunnen alle omliggende gemeenten niet in dezelfde mate hebben. Ze kunnen niet allemaal een zaal voor 800 mensen in stand houden. Maar de mensen uit de regio profiteren er ook mee van. En daarom heeft de provincie Gelderland gezegd, wij investeren mee omdat het voor het hele gebied is. Tegenover me een trotse Schouwburg-directeur. In uw speech had u het over kunst. En als er geen kunst meer was, dan zouden mensen alleen nog maar barbaren zijn, beesten. En daar zit de kern van waarheid in. Ja, daar zit een kern van waarheid in. En nou, zo letterlijk heb ik het in mijn speech niet gezegd. Maar ik denk echt dat zonder kunst en cultuur hebben we echt een zieloze samenleving. Nou, dan treft Tiel het, want er staat een hele mooie nieuwe Schouwburg. Hè? Zo kunnen we dat best wel zeggen. Ja, ja, ik ben echt buitengewoon trots en tevreden over het gebouw. En het is, nou, het is geweldig om te ervaren dat eigenlijk iedereen ongelooflijk blij is met het nieuwe gebouw. En dat het echt denkt van wauw, dat we dit in Tiel nu hebben. Ja. Geeft alles een goede boost, hè? Ja, ja zeker. Het is, de zaal, de grote zaal is prachtig geworden. De foyers natuurlijk. De contact met de stad, het restaurant wat we vanaf nu ook hebben, de vergaderzalen. Dus ja, het geeft denk ik echt een enorme boost aan de Agnietenhof, aan Tiel, maar ook aan de echte hele regio. Even over de avond, een fantastische voorstelling waar we helaas niets van kunnen laten zien. Maar kunt u daar in het kort even over vertellen? Ja, het is een solo performance van Thomas Monckton uit Nieuw-Zeeland. Geproduceerd door een Fins theatergezelschap, circusgezelschap en... Ja, het is eigenlijk een clown, Thomas Monckton. Het is een circusartiest clown. En ja, het is geweldig wat hij doet. Op en om, op en onder en op. Een piano. Een uur lang is de man bezig geweest zonder iets te zeggen. Eigenlijk zo'n beetje de moeilijkste discipline die er is, hè? Ja, een woordloze voorstelling. Nou, iedereen, ontzettend veel mensen in de zaal hebben ongelooflijk gelachen, genoten. Het is razend knap. Een voorstelling van een uurtje zonder één woord. Echt. Ja, ik ben heel blij dat ik deze voorstelling gekozen heb. Want iedereen is ook, het gaat met een heel goed gevoel de zaal uit. Ja. Het geeft ook een beetje de diversiteit aan van wat er hier geprogrammeerd staat, hè, in dit seizoen. Van zo'n mooie voorstelling tot, ja, zonder daar zeg maar de kwaliteitsnorm aan te verbinden, gewoon podiumkunsten vanuit de amateurwereld. Dat niet op natuurlijk een theater, niet alleen voor Tiel, maar voor een hele grote regio. En dat geeft ook een soort verplichting om breed te programmeren. Als ik alleen mijn eigen smaak doe, dan doe ik
andere publieksgroepen tekort. Dus het is echt een combinatie van breed programmeren, alle disciplines, van cabaret tot moderne dans, van klassieke muziek tot popmuziek, et cetera, et cetera. En daarin hebben we wel een paar accenten natuurlijk. Veel internationaal programma, veel internationaal aanbod, vandaar deze voorstelling ook. Veel jeugdaanbod, veel toneel, veel dans, maar ook populaire artiesten als komend seizoen Nick en Simon, Frans Bauer, Jan Smit was er afgelopen seizoen, Karen Bloemen binnenkort, et cetera. Fantastisch en ook financieel, allemaal goed te doen. Ja, ja, ik ben er echt trots op dat we het als onderneming, want dat zijn we gewoon tenslotte ook, culturele onderneming, het gewoon goed doen. Zoals ik in mijn speech ook zei, met hetzelfde geld gewoon steeds meer doen. Grotere regiofunctie, succesvol filmtheater sinds een aantal jaar, wat zeer gewaardeerd wordt. Ja, en nu ook dit prachtige nieuwe gebouw. Ik ben ervan overtuigd dat het echt een enorme aantrekkingskracht heeft. Een trotse theaterdirecteur. Zeker, heel trots.